De piratencultuur is verheven tot immaterieel erfgoed, tot grote vreugde van de zendpiraten. Er zijn zoveel mensen die hier plezier aan beleven. Het brengt zoveel mensen samen. Dat ik ontzettend blij en trots ben dat dit eindelijk is gelukt. 10 jaar geleden brak de tv-toren. Opgepast, bronstijd reën is weer begonnen. En het weer met Robert Oosting. We zijn hem in de olle dierentuin en die zien nu nog rustig. Maar er staat straks wat te gebeuren, Roy. Net wat voor je. En het weer, daar krijgen we mij ook in. Dat nice. Goedenavond. Drenthe is weer rood gekleurd op de Europese kaart van de corona-uitbraak. De provincie Groningen is zelfs donkerrood, omdat de uitbraak daarna verhouding het ergst is. Landen kunnen op basis van de kaart besluiten om voorwaarden te stellen aan toeristen. Op de kaart van vorige week was Drenthe nog groen. En door het oplopende aantal positieve testen worden mondkapjes weer verplicht gesteld in zorginstellingen in Noord-Nederland. Dat heeft het regionaal overleg acute zorg bekendgemaakt. Het mondkapje wordt ingezet omdat in zorginstellingen niet altijd op 1,5 meter gewerkt kan worden. De mondkapjes zijn verplicht voor bezoekers, patiënten en personeel. De cultuur van de piratenmuziek is bijgeschreven in de inventaris Immaterieel Erfgoed Nederland. Dat maakte het kenniscentrum vanochtend bekend. Tot grote vreugde van de Stichting Piratencultuur en een grote groep zendpiraten. De luisterende amateurs, u staat hem afgestemd op de Studio 180. En het allemaal live bij de Radio Moonlights.nl vanuit de lokaliteit Hollandse Velds. De piratencultuur is sinds vandaag immaterieel cultureel erfgoed. Een benoeming waar Peter Swier sinds 2017 al een behoorlijke lobby voor voert. Ja, het speelt zo'n belangrijke rol in de plattelandscultuur van Oost- en Noord-Nederland dat ik vind dat daar echt meer positieve waardering voor mag komen. Er zijn zoveel mensen die hier plezier aan beleven. Het brengt zoveel mensen samen. Dat ik ontzettend blij en trots ben dat dit eindelijk is gelukt. En dat het nu echt op de inventaris Immaterieel Erfgoed Nederland staat. Ook zendpiraat Michel Nijman van Radio Moonlights uit lokaliteit Hollandse Veld is opgetogen. Ja, dat vinden we heel goed. Waarom? Kijk, we staan natuurlijk, meestal als we in de publiciteit komen, is het alleen maar negatief. Hè? Mede door het illegale zenden wat er gebeurde. Dus er hangt gewoon een negatief sfeertje om de piraten heen. Terwijl het gewoon een hele cultuur is. Hè? Dus niet alleen maar het muziek draaien wat er gebeurt, maar het hele samen zijn. Ik hoop dat ook steeds meer mensen gaan zien dat dit ook heel veel positiefs brengt. En zo belangrijk is voor die plattelandscultuur. Dus ik hoop dat het daartoe bijdraagt. Want daar is het uiteindelijk allemaal ook mee begonnen. De illegale zendpiraat is tijdens de aanvraag helaas van de loopplank gekukeld. Het stuk zenden wat illegaal is, dat kan geen cultureel erfgoed worden. Dus dat is ook niet in de aanvraag meegenomen, dus dat is uitgesloten. Toch is de toekomst van piratenmuziek met deze benoeming volgens Swiers en Nijman gewaarborgd. Ja, het betekent toch dat we ook nu, we hebben een plan geschreven, ook hoe we de toekomst nog weer nog positiever dat in beeld willen gaan brengen. Nou, daar zijn we met een club mensen mee bezig. Ik ben ook blij met al die piraten en al die artiesten die dat ook steunen. Zodat we ook de piratencultuur ook voor de toekomst kunnen borgen. Dat is belangrijk, hè? Dat is ontzettend belangrijk. Want kijk maar om je heen. Er zijn zoveel mensen die daar ook mee opgroeien. Dat kunnen we niet verloren laten gaan. Weet u nog waar u deze dag 10 jaar geleden was? Bij veel Drenthe staat het in het geheugen gegrift. De televisietoren in Hogesmilde die vlam vatte en later in elkaar zakte. Het zorgde voor spectaculaire beelden. We gaan terug in de tijd. Van één brandweerauto keek mij niet zo raar op. Want dat was aan de orde van de dag. Maar als er dan zo ineens 5, 6 sirenes langs vliegen, dan denk je van, hé, daar moeten we hem bij weten. Dan moeten we hem zien wat er aan de hand is. Nou ja, dan ga je kijken en toen kwam er eerst de hele lichte witte rook bovenuit de mast. Maar ja, wij hoorden verder ook van niemand iets, want wij stonden gewoon hier achter in de tuin. En daar was verder niemand. Die kabels die trokken natuurlijk dat bovenste stuk van de mast. Gewoon recht naar beneden. En toen ratelde dat allemaal langs dat betongedeelte. Al die antennes die knapten eraf. Dus dat was gewoon, dat was een geluid. Daar kreeg je gewoon kippenvel van op dat moment. Dus toen was het natuurlijk allemaal vuur en... Toen was het in één keer helemaal rustig. Toen was hij neer. En toen lag hij beneden.
Er kwamen veel mensen op de gebeurtenis af en er ontstond chaos. Op datzelfde moment, een paar honderd meter verderop, werden politiewoordvoerder Ramona Venema en onze verslaggever Ineke Kemper abrupt gestoord tijdens een interview. De toren is ongeveer 300 meter en de brand woedt dus ongeveer op 180 meter op hoogte. En... Zo, dat meen je niet. Nou ja, de toren komt dus nu ter plekke naar beneden. Dit had ik niet verwacht en zeker niet op het moment dat ik ook net met Ineke het interview zou doen, zeg maar, over de stand van zaken. Ja, je schrik je rolt. We wisten wel, hij zal een keer omgaan. Dit houdt die toren niet lang vol. Ter plekke werd gezegd, joh, kan nog wel een paar uur duren. We moesten nog een interview opnemen. Nou, snel het interview erop, want je moet een uitzending halen. En dan ineens uit je ooghoek zie je wat vallen. Je hoort een hele hoop gekraak en dan je schrik je helemaal wezenloos. En dat dat moment dan ook eigenlijk overal wordt opgepikt door andere media, wordt uitgezonden. NOS-journaal opende ermee, dat is toch bijzonder. Daar blijf je toch heel erg bij. Als u nu dan in de tuin staat en kijkt naar die toren, wat denkt u dan? Ja, wat er gebeurd is, is natuurlijk iets, daar blijf je leven lang bij. Want dat is zo uniek. Dat is echt gewoon bijzonder. De paartijd van reeën is begonnen, ook wel de bronsttijd genoemd. De mannetjes, de bokken, gaan achter de vrouwtjes, de geiten aan. De reeën rennen letterlijk achter elkaar aan. Dat zorgt ervoor dat de faunabeheereenheid Drenthe in deze tijd van het jaar een piek ziet in het aantal aanrijdingen. Een waarschuwing, deze reportage bevat beelden van een dode ree. Oh, ik zie hem al, daar ligt hij. Hij heeft een kapotte poot. Oh ja, en hier aan zijn kop is hij ook geraakt, bij zijn oog. Bloed uit zijn neus. Totale ellende. Nanno Siegers is valwildvrijwilliger bij de faunabeheereenheid Drenthe. Na een aanrijding komt hij een overleden dier opruimen of, mocht dat nodig zijn, uit het lijden verlossen. En de komende weken, tijdens de bronsttijd, zal hij regelmatig worden gebeld. De vrouwelijke dieren die zijn een paar dagen bronstig, worden enkele malen beslagen door de bok, het mannelijke ree. En die zit daar constant achteraan. En vaak gaat het dan nog met het vrouwelijke dier wel goed en wordt de bok aangereden. Nou, in dit geval is de eerste die de weg overstak het vrouwelijke dier. En dan kan die dus als valwildslachtoffer eindigen, helaas. Vorig jaar werden er rond de 800 reeën aangereden. Volgens Siegers een extreem jaar. Hoe dat komt is moeilijk te zeggen. Aan de ene kant hebben we natuurlijk tijdens corona veel minder bewogen. Er waren veel minder verkeersbewegingen. Maar er waren wel veel meer mensen in de natuur. Maar of het een en ander nou direct met elkaar te maken heeft, dat kunnen we nog niet precies zeggen. Voor dit jaar staat de teller op 250 aanrijdingen. Maar daar komen de cijfers van Rijkswaterstaat en de provincie nog bij. En de bronsttijd moet dus nog beginnen. Volgens Siegers is het belangrijk om goed op je snelheid te letten. Als je 60 rijdt, dan is het nog goed mogelijk om te stoppen. Als je 80 rijdt, gaat het nog net. Maar als je 100 rijdt, dan is het eigenlijk onmogelijk om een ree te voorkomen dat die wordt aangereden. Mocht dat toch gebeuren, dan kunnen mensen 24 uur per dag contact opnemen met de valwildregeling. Wat gaan we nu doen met het ree? We gaan het ree teruggeven aan de natuur, zoals dat in de opdracht van de provincie Drenthe omschreven staat. Dus ik denk dat dat het beste is om hier gewoon een plekje te zoeken om te gaan begraven. Volgende week weten we of het lukt, de toekenning van de werelderfgoedstatus van UNESCO voor de koloniën van weldadigheid. Deze week kijken we in een serie reportages naar het verhaal dat Drenthe zo heeft gevormd. Vandaag duiken we het archief in. Ik ben Wil Schatman en ik bestudeer de maatschappij van weldadigheid. Ik ben op een gegeven moment in contact gekomen met dat archief van die kolonie. En daar kwam ik zulke prachtige menselijke verhalen tegen. Dat ik dacht van daar moet ik wat mee. Dat is zo mooi en zo menselijk allemaal. Wat het zo interessant maakt, dat zijn twee dingen. Het hele ondernemen, het experiment is zo bijzonder. En het tweede is dat de armen die daar naar die kolonie gingen, die werden echt, om een modern woord te gebruiken, gemonitord. Daar werd van alles over opgeschreven. En dit is een van de weinige plekken waar je in archieven kunt vinden hoe mensen uit het begin van de 19e eeuw, hoe ze leefden, hoe ze werkten, hoe ze praten en ook hoe ze dachten. Ik heb begrepen dat je extra informatie hebt over een voormoeder van mij, een zeker Catharina Kranzen-Puper.
En die is getrouwd met Isaac Beun. Isaac is mijn, als ik het goed heb, overgrootvader. En met Catharina schijnt nogal het nodig aan de hand te zijn. Dit zijn de verslagen van tucht. Nou hoop ik niet dat Catharina de enige is die hierin staat. Want dit is toch wel een heel dik dossier geworden. Ja, dat is het. Nou, dit geeft ook een indruk van de situatie op de koloniën. Zo'n tuchtraad die duurt dan de halve zaterdagmiddag. En daar komt alles aan de orde. Dronkenschap, ongehoorzaamheid. Gehoorzaamheid was heel belangrijk op de kolonie. De beschuldiging tegen Catharina, Frans en Pieper, welke onzedelijk zouden hebben omgegaan met Isaac Beun, ten gevolge waarvan zij zich in een zwangerende staat bevindt, welke laatste echter en 8 mei is gedeserteerd. Het kwam er eigenlijk op neer dat Catharina, die was nogal wat vlotjes. Ik heb al eens gezegd van haar libido was groter dan haar lerend vermogen. Ze kwam tot 3 keer toe ongehuwd zwanger voor de tuchtraad. En uiteindelijk is een van de waarschijnlijke vaders, Isaac Beun, die heeft besloten om met haar te trouwen. En zo is het toch nog een beetje goed gekomen met Catharina. Elven, ridders, tronen, orken en weet ik wat allemaal niet. Je ziet er nog niks van, maar dit weekend stiet de Dientune, de alle Dientune, in het teken van Fable en Fantasy Event. Roy, net wat voor je. En weer, dat wordt ook nog goed. Vanavond en ook vannacht blijft het droog. Eerst is het nog bewolkt, later klaart het op. En de temperatuur die daalt een graad of 13, misschien wel 14. En dan morgen, voor de fietsliefhebbers, goed nieuws, want de Drentse fietsvierdaagse is natuurlijk ook nog aalgangs. Morgen wisselen de wolken en de zon elkaar af en het wordt een graad of 22. Eigenlijk best wel een prima fietsdagie. Dan kijken we nog even vooruit. De komt ander weer aan. Mild sommers weer, droog. Er zijn wel wat wolken te bekennen, maar ook zeker ruimte voor de zon. Maandag ligt kans op een buigie, maar daar hebben ze hier het weekend in ieder geval geen last van. Dus als je een harnas aan moet of als ridder verkleed, hoef je in ieder geval niet benauwd te wezen dat het giet roesten. Ik zeg tot morgen. Tjoe. Ja, dit was Drenthe Nu. We blijven nu op de hoogte houden van het laatste nieuws op rtvdrenthe.nl en in onze app. Dan leest u bijvoorbeeld dat Assen een duiventil plaatst en een voerverbod instelt in de strijd tegen duivenoverlast. Voor nu nog een fijne avond en graag tot morgen.